En toen wienen er nog zo'n. Petra, Yvette, Ronnie, Sjoerd, Doutje, Jan, Jos. Al hier op waar naar het Fries Museum. We zijn nou heel wijs de rit. Nog 6 weken en dan weten we waar we de beste amateurkunstenaar van Friesland nemen mee. Want die tijd maakt ze nog keihard onder het werk. Je moet zelfs onder de slag maar echte topstikken. Waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? Dit is Muze. Ze binnen weer klaar voor een nieuwe opdracht. Wat die is, dat zullen de kandidaten zatte jaren krijgen. Eerst gaan ze nog even tijd om na te praten hoe de vorige keer. Toen moesten de deelnemers een eigen expositie maken, maar zelfs maken werk. Dat werk moest het boetenleven in Friesland verbeelden. De een kan met foto's, de oor bij een schilderij of met een heel eigen rondelijk kunstwerk. En uiteindelijk stuurde de jury 4 van de 10 kandidaten naar huis staan. Maar voor één deelnemer was er nog een laatste mogelijkheid om met een wildcard verder te komen. Een wildcard. Dus één van je beiden maakt het kans om toch nog bij u in dit programma te blijven. En dat is Yvette. Yvette maar dus met Sjoerd, Doutje, Jan, Ronnie, Jos en Petra op meidje voor de volgende stap. Op wij naar de titel Beste amateurkunstenaar van Friesland. Welkom, Petra, Doutje, Ronnie, Jos, Jan, Yvette en Sjoerd. Jim ben de zo'n topkandidaten. Und nota. Uit alle 200 instuurde werken vindt de jury Jim het beste. Und nota. Geniet je ervan. Want na aanleiding van deze opdracht zullen er 3 naar huis en blijven er 4 bij huis. De werken die Jim hier steen sjuggen, hebben wat te krijgen met de opdracht. Dat kun je indenken. Er zijn 22 topsteken uit het Fries Museum, maar zwaar en leefde door de conservatoren hier naast mij uitzocht en uit de depots hellen. Speciaal voor Jim. Dat betekent net dat je ze maar in huis nemen maaien, maar je maait aanst alle jaar er een uitziekje die je hem inspireert. En baseerd op dat werk maakt je hem een nieuw werk dat een duidelijke relatie heeft met het werk dat je hem uitzocht hebt. Daarvoor krijg je hem 2 weken de tijd. En in die 2 weken moet je hem 1 keer om hulp vragen. En dat moet je hem vragen aan Menno Landstra, zit hier naast mij. Hij beheerst verschillende disciplines, is art director, vormjouwer, gastconservator hier van het Fries Museum, ontwerpt tuin van binnen- en buitenland en is er nou voor Jim. Eén moment, heel wijs. En dan moet je hem zelf weten dat je hem deze beroep van maatje willen, ja of nee. Dat is de opdracht. Succes. On de slag dus met topwerken uit de collectie van het Fries Museum. 22 stikken binnen speciaal voor de muzekandidaten kleerzet in de seel van het nieuwe museum. De conservatoren jouw uitlis en dan moeten de kandidaten zelfs bepalen of ze met dit werk om de slag willen. Je gaat het eigenlijk niet om het gezicht. Het is net alsof je... Het klooster Mariëngaarde, schrijf het gelijk even op. En dat lag bij Hallum. Dus op de kloosterterp in Hallum. Maar er is dus niks meer van terug te vinden. Ronnie Sneeg valt op een oude kleersterstien uit de middeleeuwen. Ik kwam binnen en ik zag naar de beeldjes en ik dacht, hé, wat grappig. Omdat de poppetjes, die poppen meestal wel grappig, no? Alleen wel serieuze kledingdracht wel. En dan met de klooster van vroeger, met de geloven, ja. Nou, het klooster gaat ook geloven, mediteren, om dicht bij jezelf te komen. En dat is ook mijn doel, dichter bij jezelf te komen. En, nou, ja. Ik ben al gelukkiger dat ik toen jong was. Ronnie werkt in Snits. Hij had jeder op hem zelfs winnen, maar dat ging net helemaal goed. Doe is er waarom kwam in zijn ouderlijk huis. Ben is hier al lang? Ja, wij wonen nu sinds 10 jaar. En wie ben we? Nee, wel meer. Mijn pa. Ja? En mama is overleden in 2008.
Ik heb een geweldige moe gehad, hoor. Ja? Ja. Waarom? Nou, omdat hij zo goed voor mij vochten had. Toen ik wat in de wagen was, ben geweest, toen heb ik zo ontslag genomen. En toen is hij naar de dokter gegaan en toen heb ik gelijk een brief geschreven dat het niet klopte. Anders had ik niet die uitkering gekregen. Dus, en meer van die dingen. Ja. Echt als een mem het ze van die zware. Ja, nou ja, zeker. Vochten, ja. Ja. Ronnie wil graag om Miranda vertellen dat het nou weer goed met hem gaat. Dat is soms lastig om u te lezen, omdat er zoveel te sezen is. Een verliener met psychoses en strijd tegen demonen. Dat was psychotisch als ding terugdraaien blowen bij die. Ja. Als het weer viel, wat doet dan? Schrijven heb ik wat in en dat schilderen natuurlijk ook. Het schilderen, hè. Is dat nee? Al dat creatieve, de muziek ook, dansen mocht ik vroeger ook. Ik heb heel veel, vooral toen ik net een psychose had en wist niet wat ik had, had ik medicijnen hoefde ik niet meer. Want ik wist niet wat ik had. Toen ben ik een arbeidsproces geweest, maar heb ik heel veel op de dansvloer dat eruit gooit, die onderdrukking. Is de keus nedig? Ja, ik hou van kleur, ik hou van verf. Ja, zeker. Want ja, als je niks meer doet en mensen zien je wat in een café te drinken weekends, dat is wat 3-4 keer in de week was, vanaf donderdag tot zondags. Ja. En dan komt die waardering weer terug daarom dat ik kunst maak. En ik ben ook minder in de kroeg. Ja, ik hou ook wel van mijn prikkels trouwens. Daarom maak ik ook graag schilderen en dingen mooi maken. Want die prikkels is ook inspiratie, muziek. Ja, vogeltjes. Ja. Ik bedoel, nou, er komt de kunst op mijn pad en ik ben altijd een goede fan geweest. Ja, daar zeg ik altijd wel eens een tijd voor. Hè? Dat, ja. Ja, je moet goed bezig blijven met jezelf, dat is het voornaamste. Ik ben goed bezig blijven met mijn leven, vind ik. Ja. Dat ik dat mag vertellen in de kunst. Ja, ik vind het wel een mooi contrast ook met het spiritueel en gelovigheid. Ja, naast de poppen die... Ja, klederdracht, Ja. of niet? Ja, dus je zit te denken aan een combinatie Ja, van de... dat ik een klooster schilder en Ja, ja, misschien veel kruisjes of niet, ja, weet je, ja. zou natuurlijk zo Ik ben niet zozeer, maar ik hou wel van zingelen, hè? Oké, ja, nou daar staat dit natuurlijk zeker ja, nou, dat voor. klopt. Ja. Yvette had haar eegvallen letten op de fibula, de oude mantelspeelder die voen is in de terp van Wienaam en mogelijk het bewijs is dat er in de Ieren mitseeuwen al een rieke kedingwennen had in Friesland. Die vrouw die had uitlijn over dat koningsmedaillon, of zei ze het. Maar al die hele mooie vakjes en dingetjes erin. En die spreekt mij nou wel heel erg aan. Ik zit eerst een beetje naar de kleding te zien. En dat zou natuurlijk ook nog kunnen, iets met textiel. Maar ik vind het ook wel mooi om een beetje op detail meer in te gaan. Namen van mensen in de 8e eeuw. Want je ziet, als je goed kijkt, zie je dat er een aantal tekens op staan. Als je het goed kunt zien. En dat zijn runetekens. Dus er staat een... Van Jan is het lastig om te kiezen. Als beeldhouwer zocht er als eerste naar de rondelijke werken. Maar eigenlijk vindt er alles interessant. Hij liet hem over alle stikken informeren en had nog geen idee wat het worden zal. Ja, ik ga er net maar die dingen nooit aan. Nee, dat is een onmogelijke situatie. Ik denk dat ik meer een expressie doe van het totale beeld. Misschien, weet ik net. Sjoerd Jan weet het wel. Zie je die helm ook? Die daar boven dat wapen staat? Dat is een cool ding. Dat is een cool ding. Een Dat schilderij van Edelman van Kamminga. Maar Sjoerd had vooral oog voor de onderkant van het schilderij. Het fruit, met al zijn symboliek. granaatappel, het zijn heel vaak granaatappel. Dat heeft heel veel te maken met het lijden van Christus. Als je hem open doet, dan zie je daar al de pitten. Kersjes in de hand heeft heel vaak te maken met onschuld. Aan je lier staat heel vaak voor het leven, na het leven, voor je ziel. Wel Hoe al kom ik erachter als ik straks thuis zit 2 weken? Dan wil ik graag weten. Kijk, die kerst, dat onschuld betekent, dat onthoud ik wel. Maar zo'n peer staat voor?
Waar kan ik dat op internet vinden of zo? Nee, dat kan je niet op internet vinden. Nee, echt niet? Nee, dat kan je niet op internet. Er is een heel ingewikkeld systeem voor, dat heet Icon Class. Ja. En dat is te raadplegen bijvoorbeeld bij de Rijksdienst voor Kunsthistorische Documentatie in Den Haag. Dat is een mond vol. Oh, dan moet ik daar even heen. Uiteindelijk gaat de reis net naar Den Haag, maar bloot Sjoerd in zijn wenplak ljouwt. Hoe lang ben je al in Nederland? Vanaf mijn 5e. Dus 30 jaar al ondertussen. Dus de viel je wel echt. Ja, ik ben wel heel erg. Nee, wordt het. Ja, zeker. Ja, zeker. Oké. Ja. Maar dit is echt, dit is wel een beetje een begrip in Leeuwarden. Deze familie, Turkse familie, zit hier al heel lang. Vroeger in die 15e eeuw had zo'n jongetje een granaatappelbeet had, dan stond het voor het lijden van Christus. Oké. Maar goed, hij is gewoon lekker om op te eten. Begin naar binnen. Begin naar binnen. Hallo. Nou, en wat spreekt hij dan over? Nou ja, als je hier binnenkomt, dan weet je al hoe het ruikt. Nou ja, dit is, ik kom hier wel vaker mijn lekkere dingetjes allemaal halen. Maar als je het over het echt Turks fruit hebt, dan moet je hier wezen. Ja, en het is natuurlijk allemaal mooie producten. En inspireert jij dit daar nieuwe geruchten? Of, Ja, zeker. Hier krijg ik altijd wel hele lekkere ideetjes van. Grappig. Maar du bent kok. Ja. De ziek is dan werk. Ja. Wat vind je het mooi om kok te wezen? Wat? Ja, dat is wel een passie. En ook om mensen blij te maken, zeg maar, door lekker te eten. Maar lekker eten is heel belangrijk. Ook voor het zin, hè? Het goede zin. Dat mensen positief van worden als je goed maaltijd eten hebben. Dank je. Ja, stil. Ja. Nou, Proost, wat zeg je dan? Ja, proost. Hey, smakelijk, Lekker nou. Ja, lekker eten. Heerlijk. Ik maak denk ik een 3D-versie van de schilderij. Intussen is Sjoerd al een aardig eind op weg met zijn opdracht. Een beetje zo bekijken. Ja? Zo. Zijkanten maak ik helemaal dicht zo. Ja? Met krantenpapier. Alles wat ik in het schilderij zet wordt zwart met wit. Nou, en dan als de jury die dan voor staat, dan moeten ze om de beurt moeten ze in het schilderij gaan staan. En dan krijgen ze een soort van outfit mee. Ik heb een skier bijvoorbeeld. Zie je wel? Zo. Je moet dan zo moeten ze in het schilderij gaan staan. Ze krijgen nog een ski erbij. Dus de jury moet echt actief. Ja. Die is eigenlijk onderdeel van die opdracht. Ja. Ze gaan zweten. En denk je dat ze Sophie krijgt dat ze erin stapt? Oh ja, dat is wel dat moet. Anders is het, anders werkt het niet. Maar is dat dan een levend schilderij? Ja, 3D hè, de levensschilderij. Het is een stil leven met een portret erin. En er is vanzelfs weer een haatrol van de poes. Bij de poes. Nou, ja, die leeft hier ook. Dus dan weet je wat ik heb met al die werkstukken af en toe. Die klauwt ze allemaal kapot. Maar goed. Dus zo, dat wordt het eigenlijk. Hey, en bloot dit zo? Ja, dat bloot zo. Ja. Wat dan? Niet mooi? Ik denk, misschien is het er nog opschreeuwen of zo. Ja, dat is natuurlijk wel nog wel weer mooier, maar ja, wat een werk allemaal joh. En die lijst, kijk, dat is ook heel speciaal. Er zit een hele kromming in. Hè? Maar weet je hoe dat komt? Het lijkt net op televisie eigenlijk, hè? Ja. Zo kun je het zien. Maar dat heb ik van mijn regenton gemaakt. Dus daar heb ik even een trap tegenaan gegeven. Toen had ik in één keer heel veel hout. Nou, daar heb ik een lijst van gemaakt. Kijk, en het is wel echt eikenhout. En het schilderij wat ik heb uitgekozen is ook van eikenhout gemaakt. Nou, en de vlag van Leeuwarden, waar ik nu al heel lang woon. En de Cambuurhetje. Want in 1500, in het wapen van de Kammergast, hadden ze ook het Cambuurhetje. Zo'n biemke. Dat vond ik al wel heel leuk. Wat zou de poes daarvan vinden? Oh, het leeft nog. Gaat het? Ja. Dat vind ik altijd belangrijk, dat het niet bij het beeld blijft. Bij de fotografen Douds en Petra lezen hoe ze een schilderij vertalen kunnen naar een foto. Je begint en
En je hebt straks een resultaat. Ja, ik denk dat je het toch nooit in één beeld kan pakken. Dat je toch altijd een reeks gaat maken en daar weer op door gaat denken. Ja. Tenminste, zo werkt het bij mij. Ja, Stop niet bij één beeld. Ja. Iets rekkertje. Dan. En hoe krijg je dat in een plaatje? En zeker is mijn fotografie is altijd een heel plat werkje dan. En als het mij een kwast in de hand is, denk ik, weet je wel, gaat dat al heel oors weer, want dat helpt volgens mij volle meer van binnenuit. En ik moet het door de kant uit halen. Ja, dat is een verschil. Dat is wel een verschil, maar ja. Dus je kijkt niet alleen mee, je hebt ook het idee... Doutje is boeit door een schilderij van Tames Oud, over een eenzame vrouw in het veld. Gewoon wat het schilderij hiet dan ik de eenzaam hiet. En dan denk ik, ja, ze is verleden of ze had haar man en zoon naar de haven gebracht. En toen, ja, maar is zij wel eenzaam? Dat vreeg ik mij toen nou weer. En dan denk ik, oh ja, ik voel mij nooit eenzaam. Maar ik vind het wel prettig om alleenig te wezen. En daar zitten wel twee verschillende dingen. Dit is volgens mij het Leefs Dost, of net? Ja. Erop uit? Erop uit. En dan struinen. Maar dan is bijvoorbeeld dit? Ja, best wel. Nou vind ik deze, daar val ik dan niet op. Maar dat ben inderdaad die wonden van Benjam. En hoe die aderen daarin, of deze dingetjes. En hoe de kleuren die daarin ontstaan. Er zit wel een of andere hoeken van het eigen dat ik daarop op let. En dan zie ik bijvoorbeeld staan naar een beem, maar dan zie ik nou ik alweer het paard bij langs. En je struinen, hè? Dus het gaat langzaam. Ja. Dan laat ik mijn blik gaan. En... Maar was het dan ook op de foto vastlezen? Ja, omdat ik dat vast wil, of omdat ik dat vast wil pakken. En dan denk ik, ja, best wel fatuus of gewoon, ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Dat doe ik gewoon. Ja, dat vind ik dan leuk. Ja, daar word ik blij van. Weet je. Dan denk ik, oh, wat leuk. Hier, de leidt aan een kunstwerkje hier voor me. Zo viel het echt. Ja. Dus kunstwerkjes in de natuur. Ja. Dat zijn kunstwerkjes die dan maken we zonder mensenhanden. Ja, dat boeit mij. De stikken der de kandidaat mijn werkje binnen speciaal uit het depot hellen. In de depots van het Fries Museum liggen maar liefst 180.000 objecten. Van prehistorie tot de moderne tijd. Een van de topkunstenaars in de collectie is Laurens Alma Tadema. Wraad van een schilder uit de 19e eeuw. Het museum had meerdere schilderijen van hem, waaronder dit dubbelportret van hemzelf en zijn vrouw. Ook Petra is onder de indruk van Alma Tadema. Gek genoeg door het witte ondergoed, omdat het een verhaal vertelt wat ik heel spannend vind. Omdat je het ook niet zoveel meer ziet, ondergoed aan de lijnen. Tenminste, in het straatbeeld is het niet meer gewoon. En dat triggert iets. Het ongewone in een vrij rauwe situatie daar. Dus had ze haar verder verdiepen in de schilder. Hij schilderde vooral die Romeinse aan met tafereeltjes van dames in mooie rokken en vrij romantisch. En deze is vrij rauw en ook wat armer oogt het voor mij. Terwijl als ik zijn geschiedenis doorpluis, is hij in ieder geval gestorven als een vrij rijke, welgestelde man. Dus ik dacht, ja, dat moet iets betekenen. Dat kan niet anders. Maar in ieder geval een kant van hem die hij misschien op die manier wilde laten zien. Of juist helemaal niet. Dat hij toch naar buiten is gekomen. Dus, Petra is kwartling memburn en werkt daarnaast als theatermakker in Drees. Ze wil haar graag verder ontwikkelen als fotograaf. En dat is ook de discipline waarin ze mij docht ommuzen. Petra neemt Miranda mee naar het plak dat ze haar carrière als theatermakker begon en nog altijd vaak en graag komt.
Is dat theater en nou fotografie, is dat ik echt nedig? Ja. Waarom? Omdat het mijn uitlaat... Dat klinkt ook een beetje... Ja, vind ik heel moeilijk om te zeggen. Ik kan me niet voorstellen dat ik het niet zou doen. En de vorm merkt de laatste tijd minder uit. Als het maar iets is wat een appel doet op mijn fantasie eigenlijk. Zoals nou het laatst doet, zie je niet wezen? Over 10 jaar ben ik, weet niet, fotograaf. Ben wel iets nog steeds met beeld en fotografie. Maar kan ook film zijn. En daarnaast ben ik schrijver. En kist in holle genoeg leegmaat zie ik nou smem bist. Hij dan net dat je dan ik nog altijd denken van... Wat is nou de koest? Ja. Oh, hij is een heerlijk mens in elk geval. Ja. Jos beziekt het ekkenwerk uit de ziekje om hem inspireren te litten. Maar dat gaat mooi zo. Hij zocht stil om hem heen en maakt het echt haast geen contact met de oren. Miranda ziet hem thuis op om te leren wat er is. En dan wordt vlug duidelijk dat Jos alle reden had om stil te wezen. Rotweek achter de rug. Ja. Ja, absoluut. Goeie vriend van ons. 63 jaar. Overleden aan kanker. En ja, dat was niet makkelijk. Hij mocht niet ouder worden dan 63. Dus, maar goed, zo zit het in elkaar. Zo zit het leven in elkaar. Dus het is niet anders. En je neemt het mee in je opdracht. Ja. Ja. Ja, dat kon niet anders. Dat kon niet anders. Waarom niet? Waarom kon het niet anders? Dat het Ja, zo... ja. Nou, ik bedoel, als je aan het schilderen bent, heb je gedachten, vooral als je een opdracht krijgt op een gegeven moment. Ver is overleden 3 dagen voordat we in Leeuwarden waren, dat we die opdracht kregen. En, dus ik heb nog niet veel tijd gehad om te schilderen, omdat dat vorige week allemaal gebeurd is. Maar dat gaan we wel redden. We gaan deze week gewoon dag en nacht door. En dat zal gebeuren met het werk van Willem van Althuis. Dat past het best bij hoe het Jos hem deze dagen viel. Ja, Willem van Althuis. Willem van Althuis heeft het geschilderd. Het is een werk uit 1990. En wat je met hem ziet is, hij probeert zich tot het landschap te verhouden. En dan niet te registreren van wat er allemaal te zien is. Maar echt uit te gaan van wat is nou het belangrijkste van het landschap, waardoor het bijvoorbeeld mijn bestaan ook beïnvloedt. Dus de rust van het landschap, of de wijdte van het landschap, of de horizon. En dan zie je dat je dus heel erg ver kunt afstappen van wat je ziet, terwijl het werk nog steeds gemaakt is, terwijl je er naar kijkt. Om het uiteindelijk zo te laten werken als je zelf wilt. Daarmee geeft hij dus ook aan... Jos wint het in Amsterdam, maar komt vaak op Skielge en viel hem thuis in het lege loon. Je herkent het direct, al die keren dat wij naar de Schelling zijn geweest. En dan maak je dagen van regen, van wind, van zon, van alles mee. En dan kijk je soms ook wel eens over het Wad uit, naar richting Harlingen. En dan zie je precies wat hij geschilderd heeft. Dat je dus de overgangen van water naar lucht niet meer ziet. En dat vond ik een geweldige schilderij. Ik bedoel, als iemand dat in zo'n eenvoud neer kan zetten, ja, dat vind ik geweldig. Dat zou ik niet kunnen. De leegte van het schilderij zal ik het plak wezen dat Jos zijn verlies in uitdrukken wil. Toen ik vorige week bij de kist stond en hem daar zag liggen, en dan zie je een leeg lichaam. En dan denk je bij jezelf, ja, waar is zo iemand nou gebleven, weet je wel. Ja, toen dacht ik van, daar moet hij zijn. In het schilderij van Althuis, die overgang van wat je niet ziet, daar moet hij zijn. We gaan deze week heel hard aan de gang. En dan hoop ik dat het te zien is.
En is dat ook heel kwetsbaar? Ja, best wel. Ja. Nou, het is ook kwetsbaar, maar dat zie je al, hoe kwetsbaar alles is. Ik bedoel, als iemand te horen krijgt dat hij kanker heeft en die is met 4 maanden weg. Nou ja, hoezo kwetsbaar? Alles is kwetsbaar. Zullen de kandidaten slagen om de jury te verrassen met nij en eigen werk gebaseerd op een van deze 22 topstikken? En zullen de kandidaten daarbij ook helpen roepen van Menno Landstra? Orenwieke, ik antwoord op de vraag: waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? Ik weet niet goed wat ik hiermee moet. Maar als kunstwerker ben ik net altijd enthousiast. Nee. Ik kan echt heel duidelijk zeggen van wat er hier omkomt. Dit wie muze. Maar wat ik wil vragen, als ik nou dat ga vertalen naar deze eeuw, dan kan ik toch zelf bedenken wat er vooruit voor staat? Ja. Of niet? Ja, dat kun je zeker. Dat kun je zeker. Ja, hè? Maar een goeie, hoor. Ja, dat is goed. Ja, dat ga ik doen. Dat ga je doen. Ja. Ik zal het niet verder. Absoluut niet. Ja, snap je? Maar weet je, zie je ook dat het eigenlijk heel ijzig